Hoi lieverd, dit is opa Hop weer, met een verhaaltje. En weet je, we zijn natuurlijk bezig met het vertellen van allemaal moppen, door allemaal kinderen. Nou, en vandaag is Tetter, en die heeft niet een mop, maar een raadsel. Nou, ik ben heel benieuwd. Vertel eens, Ted. Zouden jullie het leuk vinden als ik een raadsel zou vertellen? Nou, dat doe ik toch gewoon. Wat? Is het verschil tussen een matroos en een wc-rol? Zal ik het vertellen? Oké. Een wc-rol neemt scheid af en een matroos neemt af scheid. Dat is wel. Dat is eigenlijk ook een mop. Een raadsel, maar een mop. Wat goed. Hé, nou gaan we nu weer een verhaaltje vertellen, hè? Vandaag is ons verhaaltje Meester Pompelmoes en de Mompelpoes. De Mompelpoes, niet Pompelmoes. Dus je hebt Appelmoes, dat is Meester Pompelmoes niet. Maar Meester Pompelmoes is ook niet de Mompelpoes. Joachim, de geleerde kater van Meester Pompelmoes, ging natuurlijk nooit uit wandelen in dakgoten of bovenop schuttingen. Daar was hij veel te geleerd en netjes voor. Maar op mooie avonden wilde hij na het eten toch wel eens een wandelingetje door de achtertuinen maken. Om te kijken, zoals hij zei, hoe de tuinen van de buren erbij stonden. En dat hij zich dan op het grondgebied van een ander bevond, daar trok hij zich weinig van aan. Het moest immers een eer voor de buren zijn, vond hij, dat er ook wel eens een geleerde kat door hun tuinen liep, in plaats van alleen maar straat- en zwerfkatten. En het gekke was dat de buren hem nooit lastig vielen. Nooit een pantoffel of een schoen kreeg hij naar zijn hoofd gegooid. Misschien waren ze er echt wel trots op dat de geleerde kater van Meester Pompelmoes hun tuin met een bezoek kwam vereren. Op een avond was Joachim weer eens zo aan het wandelen, toen hij 6 tuinen verder een poes zag zitten. Het was geen zwerfkat. Maar een keurige poes. Heel mooi, zwart-wit gevlekt, met een helder wit befje onder haar kin, net een servetje. Goedenavond, zei Joachim beleefd. Ik heb u hier nooit eerder gezien. Bent u hier nieuw? De poes keek hem dromerig aan en mompelde wat. Wat zegt u? Vroeg Joachim. Ik vroeg of u hier pas bent komen wonen. Ze hadden hier geen poes voor zover ik weet. Mompelde de poes. Het spijt me, maar ik kan u echt niet verstaan, zei Joachim weer. Het zou misschien prettiger zijn als u iets duidelijker wilde praten. Maar laat ik me even voorstellen. Ik ben Joachim, de geleerde kater. De poes keek hem nog dromeriger dan eerst aan en mompelde... Mompel. Vreemd, dacht Joachim. Die poes kan alleen maar mompelen. Nu, ik heb mijn best gedaan om een beleefd gesprek aan te knopen, maar kan. Meer kan er ook niet van mij worden verwacht. Hij maakte een buigentje voor de poes en zei: Ons gesprek kwam een weinig van een kant, maar we hebben toch heel gezellig gepraat. Goedenavond. De poes knikte hem vriendelijk toe en antwoordde... Mompel. Toen Joachim weer thuis was, riep hij... Meester Pompelmoes, ik heb nu wel zo'n raar wezen ontmoet. Oh, ze zag er keurig uit hoor, dat wel. Een heel fatsoenlijke zwart-wit gevlekte poes. Maar toen ik een beleefd praatje met haar maakte, deed ze niets dan mompelen. Meester was bezig met huiswerk nakijken en hij mompelde verstrooid. Wat zeg je? Een poes die alleen kan mompelen? Nou ja,
Niet iedere poes kan zo geleerd praten als jij, Joachim. Dat weet ik ook wel, zei Joachim ongeduldig. De meeste katten en katers kunnen helemaal niet praten. Behalve dan in een soort kattentaaltje. Maar ik heb nooit een poes ontmoet die alleen maar kan mompelen. Hé, hey, zeg dat nog eens, zei de fleurige hond die samen met Gerrit de tuinkraai onder de werktafel van meester zat. Dat laatste wat je zei, zeg dat nog eens. Wat, vroeg Joachim? Ik zei alleen maar een poes die mompelt. Hahaha, lachte de fleurige hond. Wat valt er nou zo mal te lachen, riep Joachim. Hahaha, een poes die mompelt. Een mompelpoes. We moeten zorgen dat zij hier ook als huisdier in huis komt. Want dan is ze... Hahaha. De fleurige hond zat nu zo dwaas te lachen dat ook de meester opkeek. Dan is ze de mompelpoes van meester Pompelmoes. Haha, de mompelpoes van Pompelmoes. Ha, de mompelpoes van Pompelmoes. Nee, de mompelpoes van Pompelmoes. De mompelpoes van meester Pompelmoes. Hihihi, kraste Gerrit de tuinkraai. Ja, waarempel, zei Joachim. Dat is me niet eens opgevallen. En anders ben je niet zo slim hoor, fleurige hond. Maar als het om te lachen gaat, ja. Maar, haha, lachte nu ook Joachim. De mompelpoes van meester Pompelmoes. En de drie bijzondere huisdieren rolden schaterend van het lachen over de grond en konden maar niet ophouden. Meester had dat eerst glimlachend zitten aankijken, maar tenslotte werd hij bijna een beetje boos. Is het nu uit met dat domme gelach, zei hij. Ik geef toe, het klinkt wel grappig. De mompelpoes van Pompelmoes. Maar ten eerste is dat beest helemaal niet van mij. En ten tweede, hij viel zichzelf in de rede en vervolgde. Nee, ik ben toch ook wel wat nieuwsgierig naar die mompelende poes. Al was het alleen maar omdat ik nog nooit had beseft dat mijn naam aanleiding kan geven tot dergelijke flauwe grapjes. Kun je dier niet hierheen halen, Joachim? Ik zal kijken of ze in haar tuintje is, antwoordde Joachim en hij verdween. 10 minuten later kwam hij terug, de poes dromerig achter hem aan, trippelend. Zo, is dat nu de merkwaardige mompelende poes, zei de meester. Geen lelijk dier, bepaald niet. Vertel me eens hoe je heet. Mompel de mompel, antwoordde de mompelpoes. Zo heet je vast niet, zei de meester. Waarom mompel je zo? Je mag best in kattentaal antwoorden, dan vertaalt Joachim het wel voor me. Mompel de mompel de mompel de mompel, mompelde de mompelpoes. Ik geloof dat ze het erom doet, zei de meester. Ze denkt natuurlijk dat ze leuk is. Ze heeft natuurlijk van mij, meester Pompelmoes, gehoord. En nu? Zit hij niet zo te mompelen? Riep hij plotseling heel streng. Precies alsof hij tegen een brutaal jongetje in de klas sprak. Toen richtte de poes zich ineens waardig op en zei in duidelijk verstaanbare woorden, ze sprak ze zelfs extra duidelijk uit. Ik ben er niet aan gewend dat er zo tegen mij geschreeuwd wordt. En zeker niet door een volslagen vreemde meneer, van wie ik nog nooit heb gehoord. Ik ben hierheen gekomen omdat ik een vriendelijk en meegaand karakter heb. Men heeft mij zelfs wel eens wat al te zacht en te dromerig genoemd. Maar dat geschreeuw, daar kan ik werkelijk niet tegen. Meester Pompelmoes keek volkomen uit het veld geslagen. Ze praat als een omroepster van de televisie, zei hij. Waarop hij zich weer tot de poes wendde met de woorden. Goed, het spijt mij dat ik wat luider heb gesproken dan mijn bedoeling was. Maar we zijn alleen zo verschrikkelijk nieuwsgierig. Waarom mompelt u altijd? Omdat bijna alles wat mensen zeggen, en trouwens sommige dieren ook, gewoon de moeite niet waard is om antwoord te geven. En ik hou niet van het losse gepraat. Ik zit liever dan gewoon maar voor me uit te staren. En als iemand dan weer zo'n opmerking maakt als, mooi weer vandaag, of, komt Poesie naar zijn melkie? Wel, dan mompel ik maar iets.
Dat is misschien niet beleefd, maar zo heb ik in ieder geval rust. En mag ik nu afscheid nemen? Ik heb nu meer gepraat dan anders in een heel jaar. Ik ben er doodmoe van. Ja, natuurlijk. Het was prettig u te mogen ontvangen. Stotterde de meester. Wil ik u even uitlaten? Mompelde de poes. Toen meester de poes had uitgelaten, zei Joachim. Ze hebben mij soms voor verwaand aangezien, maar dit dier is nog verwaander dan wij allemaal bij elkaar. Och, zei de meester, dat weet ik nog zo net niet. Er wordt inderdaad veel te veel en veel te dom gepraat in de wereld. Maar aan de andere kant, als je je voor alles afsluit, dan weet je ook een heleboel dingen niet. Nee, zei Joachim. Dan kan het zelfs voorkomen dat je nooit van meester Pompemoes gehoord hebt. Dat bedoelde ik niet, zei de meester. Nee, zei Joachim. Dan kan het zelfs voorkomen dat je nooit van meester Pompemoes hebt gehoord. Dat bedoelde ik niet, zei de meester. Dacht je nou werkelijk dat ik me daar iets van aan zou trekken? Mompelde Joachim. En zo was Joachim dus ook een mompelpoes geworden. Dus dan had minister Pompemoes toch een mompelpoes. Nou, en hoe vond je het liedje? De mompelpoes van Pompemoes, de mompelpoes van Pompemoes. Misschien kan je daar wel op inslapen. Zal ik het zingen terwijl je gaat slapen? Nou, laten we dat maar niet doen, hè. Ga nu maar lekker onder de dekens. Ga maar lekker slapen. En dan word je morgen weer heel vrolijk wakker. Dag lieverd, ik hou van je. Tot morgen. Dag.